Die schoolspan man, schoolmannen, mannen wat op at 7 at 8, 7 at 6 at 8 is. En dat 6 tot 8 is vir hulle man. Mannen, dat wil nie sê, omdat jy hulle graad 8 gehaal het nie, hulle kan skool los. Eerste dag van graad 9 nie. Of, sy het wat ruip, en dan los jy sommer die school nie. Nee man, nee. Niet dat, niet daar niemand man. Hoe loop die man in de dag? Net zwart, in wit, dat op die stoel zit. Is je niet brein nie. Huh? Als we uit elkaar afbreken, als we uit elkaar doodschiet. Huh? Stiek elkaar. Huh? Zij is elkaar op je battlefield. Huh? Nee man, los uit dingen. Weer, los uit dingen. Los man, los uit dingen. Ja. Kan niet gewoon gaan doen. Ze lijden. Los die van die mensen op. Stiel. Los dit. Kalau kalian ni, je ma, je pa, je zuster, je bro, auntie, je uncle, wil je zien apa, je oma, je opa wil je zien apa, dat is het niet. Ze komt een mooie huis uit. Ze komt met een mooie familie uit. Ze eten van, ja, ze komt met een mooie familie uit. Ze eten van mooie goed. Het even. Los die dingen man. Erg. En die was zo. Die stukje weer voor de man was zo terug. Kijk, ik was included. Wat die. Dat was los. Kijk, die moet terug. Waar ik is. Die was het, ik bedacht. Ik kan niet bij je. Die wil je morgen en gaan. Ik was alleen maar kamer. Ik ga zo. Was die ik was met dat jongens van was dat.